etensidee vandaag. Je weet toch niet wat het dag is, hè? Zondag. Ja. Wat had ik hier moesten zijn? Ik heb nog niet naar mijn moeder gegaan, hè, dus van jaren geen boekje bloem, geen dozen pralin. Maar kijk, ik heb wat anders gedaan, jaren. Kijk, ik heb een dicht geschreven van mijn moeder. Ja. Kijk, zij ben blij dat ik ook dat woord mee had. Ik heb er toch een zon in een berichtje. Mijn moeder is de gemakkelijkste niet. Mijn moeder is de gemakkelijkste niet. Opstaan, roept ze. Ben je nou moe zijn of niet? En toen is gewoon een firme begint. Moet ik gaan slapen. Ik van je hand, zei ze. We klagen, dan komen we weer. En zeg ik je dust. Pak dat hand van de kannenkust. Doe ik u aan het worden, zei ze. We kunnen een boek zitten lezen. Mijn moeder is de gemakkelijkste. Zijn zuster mogen strijden, we dat niet willen dragen, en met een versleten broek is weggesmeten. En wie vervelen moet punt spelen. En de punt spelen moet op inkoop, voor te eten. En de klagen dat het saai is, wil ik afdrogen. Een accordeon vragen aan Sinterklaas. En ben je dat nu wel of niet, moet het hassel verdienen. Mijn moeder is de gemakkelijkste. Soms weet ik geen uit met mezelf. Maar wist voel prullen van niet. Voel me ambetant. Ik weet niet voor ik zijn afrechts. Ik hoest voor mijn terug te spit. Maakt je dus werk, zei ze. En het gaat daar weer man. En de plaat van Kietje, ik had met een zwietje gekocht. Het groot was, kost een tappie. Mijn moeder is de gemakkelijkste niet. Dat was een keer